Jansen. Dimitri. Heel lang verhaal, ik ga het heel kort houden. Ik heb zelf lokale school in Brugge gedaan. Daarna heb ik hem opgebouwd. Hij werkte bij Kan Spijkers. Kan ik even stage komen lopen? Ja, je kan komen een week. Ben ik een week geweest en zijn ik een 3/4 jaar geweest. En toen moest ik kijken terug naar mijn ouders, want ja, die hadden mij hulp nodig. Van de slaghouderslijs en step by step het restaurant een beetje opgebouwd. Hij ging natuurlijk Brussel en Parijs, wat je net hoorde. Op een gegeven moment op een middag of avond belt hij me op. Het telefoongesprekje had ik nooit vergeten. Die zei, het roer gaat om. Ik zei, hoezo? Die zei, ik ga brood bakken. Ik dacht, ja, die gast is helemaal gek. Die stond padje af, weet je. Hij was echt een hele gepassioneerde kok. Iemand die verder stond als ik, vond ik. Gepassioneerd, ruggengraat, smaak, techniek. Hij ging echt heel ver als chef, maar waarschijnlijk als topchef ging hij komen, weet ik 100% zeker. En ook zijn karakter en zijn doorzettingsvermogen. Op een gegeven moment vertelde hij dat, zei oké, leuk. Maar zijn telefoongesprek was ook heel duidelijk. En Dimitri is altijd vrij duidelijk. En, hij zegt niet zomaar iets, hij denkt daar wel heel goed over na. Dat zijn dingen waar ik de dag van vandaag dingen van leer eigenlijk. En hij vertelde me dat ik toch wel een topgastronomie in Nederland wil geven. Uiteindelijk ook zijn brood, een fantastisch goed brood. Ergens wel etaleren, dus ergens wel neerzetten in Nederland.